Beste vrienden en volgers van Vacantie Col Cuore en Papillon Country Resort. Goedemorgen uit Denenkamp. Zoals afgesproken tijdens onze laatste update neem ik jullie vandaag graag mee over het resort om jullie te laten zien waar we allemaal mee bezig zijn. Allereerst laat ik jullie graag de nieuwe bungalows diamantsnip Spotty Deluxe zien van binnen en zometeen een verrassing. Aan de buitenkant van deze bungalows een ruim overdekt terras met openslaande deuren naar de woonkamer. Daar in de hoek komt de keuken, de eettafel. En als we dan doorgaan naar het slaapkamergedeelte, hebben we in deze bungalow drie slaapkamers. Een master bedroom met een groot tweepersoonsbed. Een slaapkamer waar twee enkele bedden komen. En als kerstje op de taart de Spotty slaapkamer. En kijk, wie hebben we daar? Spotty! Die komt even langs. En kijk eens hoe mooi dit behang. Wij weten zeker dat alle kinderen dit fantastisch gaan vinden. Hé Spotty? Zoals jullie zien zijn we aan het werk om ons spreepark schoon te maken. Het hele spreepark wordt de komende weken vernieuwd. Er komt een nieuwe vloer in en een Spotty speeltoestel. Degenen die Papillon Country Resort een beetje kennen weten dat achter het zwembad een grote speeltuin is. Nou, jullie zullen zeggen die speeltuin is er niet meer. Dat klopt! Want wij zijn bezig met een hele nieuwe speeltuin aanleggen. Die zal de komende weken geplaatst worden met een houten toren van 6,5 meter hoog, meerdere glijbanen, klimnetten en achterin de speeltuin ons mooie springkussen. Spotty, hier gaan we de hele zomer spelen, hè? En achter Spotty, op de plek waar ons springkussen altijd gestaan heeft, komt het nieuwe animatiepodium. Met heel veel leuke shows deze zomer en de mini disco lekker dicht bij het restaurant in het hart van de camping. Wij hebben er allemaal zin in. Voor vandaag was dit de update. Wij wensen jullie een hele fijne dag en tot snel op Papillon.